Goedemorgen, het is vandaag. Wow, struik over poes. Ik weet het niet, 19 denk ik of zo. Het is in ieder geval dinsdag. Ja, dinsdag 19. Het is weer helemaal bol. Ik heb gisteren de laatste dag antibiotica gehad. Maar ik kan in ieder geval vaststellen dat het denk ik dan toch virus is. En geen bacterie, want ik voel me zo naar. Ik heb zo'n slechte nacht gehad. En nou, mijn ogen zijn wel iets beter, al zaten ze vanochtend wel vast. Dus ik doe toch nog even gekookt water erop. Hoeveel water zit erin? Zat. Dus ik baal als een stekker. Maar ik heb al naar de dokter gebeld gisteren. Ik dacht, ik moet hem gelijk doen, ik moet gelijk op. En ik vertelde dus over die slijmprop. En zei ze, ja, ik wil toch graag even foto's maken van je longen dan. Omdat ik eerder een longprobleem heb gehad. Een aantal jaar geleden, een jaar of vijf geleden. Hoeveel slijm daarin zit. Nou ja, vind ik best. Ik vind momenteel alles best. Dat is goed. Dus morgen gaan we daar foto's van maken. Ja, ik heb even opgezocht omdat ik heel veel tips kreeg om te gaan stomen. Alleen ja, dat moet je 3 keer op een dag doen. Totdat de verkoudheid weg is. En het lost je verkoudheid zeg maar niet op. Stond er ook. Het is meer verlichting. Dus ik denk dat ik het dan wel nu ga doen. Omdat ik me nu echt naar voel. Gewoon om even iets beter te voelen. Ik gooi er denk ik ook weer een aspirine in. Terwijl daar ben ik eigenlijk sinds de antibiotica kuur ook mee gestopt. Maar oh, alles doet me ook weer zeer. Maar mijn dokter is dus ook een week op vakantie. Dus we gaan een foto maken en dan gaan we volgende week die foto bespreken. Het is 1 uur. Ik heb tot 1 uur in bed gelegen. I'm not ashamed. Echt niet gewoon. Ik had het echt nodig. Ja, mijn ogen zijn wel minder rood. Gisteren waren ze nog echt heel rood. Dus dat is wel echt fijn. Nou jongens, daar gaan we. Ik heb een badje. Ik heb eucalyptuszooi ingedaan. En dan leg ik eventjes How to Get Away with Murder ernaast. En nu gaan we dus even lekker bol verhangen. Zo. Het meest lastige aan deze dagen vind ik altijd dat ik dan... Ik was gisteren volgens mij... Nou ja, ik lag in ieder geval laat en ik weet niet eens hoe laat. Nou ja, daardoor kom ik laat mijn bed uit. Maar ik moet wel om 5 uur op het werk zijn. En ik wil voor vandaag een mukbang opnemen. Morgen een extra video en ik heb nog niks. En dan kreeg ik heel veel vragen naar wanneer er weer eens een mukbang kwam. Dus ik dacht, goede timing. Alleen, ja, dacht ik, ja, shit, weet je. Als ik nu echt groot ga ontbijten, het is nu ondertussen 1:30 natuurlijk. Ik moet om 3:30, over 2 uurtjes, zo weer avond eten. Dus ik heb even crackertjes met mijn favoriete Twentse boeren kipsalade. 2 crackertjes, niet zoveel, maar dat is voor mij wel even genoeg dat in ieder geval iets in mijn maag zit. En dan ga ik straks lekker frietjes halen. Ik zit echt te kloten. Oh, echt. Oh, ik heb hier echt zin in. Twentse boeren kipsalade. Oeps. Ook een stukje voor Ginny. Die is ook blij. Zo. Maar dat vind ik wel, want als ik dan uit het werk kom, heb ik natuurlijk weer honger. Dat is niet zo gek, want ik heb ook maar 2 maaltijden op. En crackers kun je namelijk een maaltijd noemen. Nou, neem ik meestal wel nog gewoon iets van fruit mee naar het werk. Ik moet niezen. Ah, komt niet. Oké. Maar, dus meestal op dit soort dagen heb ik dus na het werk nog een eetmoment. Maar dan gewoon een broodje. Dus als middageten eet ik dan warm. Als je het zo omdraait. En als avondeten eet ik dan brood. Birdie komt deze week weer slapen. Want het is op donderdag. Dus morgen al. Ja, dat is morgen. En ik heb al een tijdje aan haar gevraagd of ze me wil helpen met de muur verven. Maar elke keer stellen we het weer uit. Maar nu dacht ik, nu wil ik het echt gaan doen. En ik heb dus een kleur in mijn hoofd. Even opzoeken hoor, hij staat ergens in mijn fotolijst. Ik heb hem wel eens vaker laten zien. Het is een donkergroene. Alleen, ik wil hem kwijt. Ik mag hem niet kwijt zijn. Ja, found it. En het is, zij heeft het wel net op de muur gesmeerd. Dus daar zou het denk ik nog lichter worden.
Maar ik wil echt voor die kleur gaan als het opgedroogd is. Echt het donkere, donkere groen. Ik denk dat het echt super mooi zal zijn. Ik denk echt dat het huis een hele andere sfeer krijgt. Want die roze muur ben ik echt al wel zat. Het was super vet en ik had het echt nodig. Het was echt een soort van statement natuurlijk op dat moment. Maar nu ben ik echt wel toe aan iets anders. Ik ben alleen een beetje bang dat die stoel, deze, de tijger stoel, niet zo mooi gaat zijn met groen. Maar weet je, dat gaan we gewoon eerst even bekijken. En anders dacht ik, dan, de kledingkamer is echt een wende. Ik heb echt weer schone was verzameld. Dan draai ik deze stoel gewoon om. Dan zet ik denk ik hier bij het bureau, als dat überhaupt lukt. En als het niet lukt, dan kan hij ook nog naar de slaapkamer. Dus ik heb al mega veel opties bedacht om het op te lossen. Maar ja, ik weet niet of we het ook daadwerkelijk gaan doen. Omdat ik natuurlijk morgen ook naar de dokter moet. Om 2:30, dus dat is echt wel een rot tijd. Maar het zou donderdag eventueel ook nog kunnen. En anders dan volgende week kan het ook. Maar ik stel het elke keer uit, omdat ik echt een hekel heb aan verven. Terwijl zoals nu, dan zit ik op de bank naar die muur te kijken. Denk ik, oh, ik heb zo'n zin dat er een ander kleurtje op gaat. Al is dat roze wel meer zomers. Maar ja, daar kun je het ook niet van af laten hangen natuurlijk. Ik heb even alleen een beetje mascara opgedaan. Mijn ogen voelen wel echt veel beter dan gisteren. Dus ik dacht, ik hou het even bij mascara, verder niks. Want dan zie ik er toch nog iets gezonder uit. Aangezien gisteren was mijn baas er en die zei, oh, je ziet er zo slecht uit. Ik zeg, dankjewel. Nou voel ik me echt veel beter. Dus ben je sinds Enschede, dit is zeg maar mijn baas, ben je sinds Enschede niet meer beter geworden? Ik zeg, nee, fijn hè, leuk hè. Toen zat hij nog grapjes te maken dat ik aan de Zuid was geweest en naar de kloten was gegaan. En dat ik daarom de laatste dag in Enschede niet fit was. Nou, dat was wel een grapje hoor. Hij gelooft me wel als ik zeg dat het niet zo is, maar... Oh, het duurt lang hè, duurt lang. We gaan het er niet meer over hebben. Oh, laat ik een beetje highlighter op doen. Misschien doet me dat wel goed. Krijg je net even iets meer... Oh, mijn neus is ook echt zo rood van het snuiten. En mijn tissues erop, dat is ook wel een dingetje. Dan moet ik vannacht maar in een oud t-shirt gaan snuiten. 100 tissues heb ik er doorheen gewerkt. Valt mij nog mee. Nou moet ik zeggen, ik hergebruik ze ook echt. Zo ben ik. Weet je, zeker als je eenmaal een zere neus hebt, dan doet zo'n droge tissue zo'n zeer. En een natte, ja, dat is echt een goor voor. Dat voelt gewoon beter. Oké, het is nog geen eens tijd. Maar ik heb al wel zin om te eten. Ik kan al even een wasje aanzetten. Ga ik die vanavond erin doen? Anders kan morgenochtend ook nog aan de droger. Ik geniet ondertussen trouwens nog steeds volop van mijn bitterbakker prank. Het is gewoon te veel moeite. Ik echt, eerlijk, ik nog steeds vraag ik me af hoe lang ze hiermee bezig geweest is. Want gewoon het idee dat ik het overal weer uit moet halen. En de originele foto erin moet doen. Ik kan er gewoon de kracht niet voor opbrengen. Echt. Oh, oh, oh. Ik ga naar de snackbar. En ik heb heel veel leuke vragen gekregen. En er is al een tijdje zijn er vragen die al best wel lang leven over op jezelf gaan wonen. Dus blijkbaar heb ik geld. Ja, ik heb geld. Blijkbaar leeft dat best wel. Dus dat wilde ik ook echt mee gaan nemen in de video. Ik denk dus dat de natuur ons voor de gek houdt. Ik denk echt dat we nu gewoon even gewoon mooi weer krijgen. En dat over 3 weken iedereen denkt dat het officieel lente is. En dan ineens, bam, switch de hele boel. Krijgen we weer sneeuw. Gaat het gewoon weer vriezen? Misschien ook wel niet, want wel iets met global warming en shit. En we doen het allemaal zelf natuurlijk. Maar ergens in mijn hoofd denk ik gewoon, er gaat een punt komen. En dan gaat het ineens weer vriezen. Ik voel het. Het zou goed voor mijn verkoudheid zijn misschien. Zo, sorry. Ik stik bijna in mijn eigen adem. Maar ik moet zeggen, het is wel lekker. Je hoort mij niet klagen. Ik vind het eigenlijk wel fijn. Gewoon de verwarming niet aan. Ik lig nog steeds onder mijn dekentje. Want het leven onder een dekentje is gewoon leuker. Maar ja, gewoon, het is vandaag niet zo heel warm. Maar het is ook niet gewoon heel koud. En uiteindelijk wordt de mens gewoon beter van een beetje zonlicht op zijn bolletje. Ik ben weer terug van het werken. En mijn ogen zien er op zich best wel goed uit. Ze zijn een beetje droog. Ik ben nog een nagel kwijtgeraakt. Dit is echt... Sorry, Emily. Het spijt me. Ik heb trouwens zo lief.
Ik heb even meegenomen. Dit kaartje gehad van Inge XXX. En, of Inge XXX zie ik. Echt, ik had weer tranen in mijn ogen. Zo lief. Echt, mijn collega kwam binnen en ze riep allemaal echt gelijk. Sophie, er is weer een cadeautje voor je. En er zaten ook twee chocoladerepen bij. Heel vervelend. Waarvan we er één al gelijk tijdens de borrel hebben opgegeten. Dus mijn collega's zijn ook heel blij met je. Maar het was zo lief. Ik vind het echt, ja, ja, echt. Ik krijg er echt een energieboost van. En het is gewoon heel duidelijk dan weer zo'n moment dat ik denk, that's why you do it. Dus heel erg bedankt. Kaartje gaat absoluut op mijn kast. En dan ga ik de komende tijd weer een glimlach naar kijken. Mocht je het leuk vinden, kun je dus altijd dingen opsturen naar mijn werk. Dus gewoon Moeke Nijkerk. En dan komt het altijd bij mij terecht. Het is zo lief. Morgen komt... hallo? Morgen komt Birdie dus. Ik zit een beetje te twijfelen. Want ik heb dus zeg maar... leuke plannen. Maar die ga ik even nog niet vertellen. Maar die zouden eigenlijk... Hallo poes. Kom je nu onder het bed vandaan? Hè? Ja. En als ik je de camera wil majoren, dan kom je niet. Maar ik heb dus leuke plannen. Maar die wil ik eigenlijk bewaren tot de 25e. Want dan is echt zeg maar de officiële dag. Dus dan wilde ik een soort dingetje van maken. Alleen ik weet niet of Birdie er dan bij kan zijn. Dus ik zit ook een beetje te twijfelen of ik het misschien zal vervroegen. En dan nu al zal doen. Maar ja, het is eigenlijk niet helemaal het moment. Ja. Ik probeer jullie stiekem gewoon alleen maar nieuwsgierig te maken. Maar maandag de 25e, dat is een dingetje voor mij. Maar nu ga ik lekker pitten. Het is bijna 3:30 s'nachts volgens mij. Ik heb echt... Hoe is het? Fabienne en Wilco werken. We hebben weer zo gelachen met z'n drieën. En dan wordt het altijd zo laat. En dan krijg ik er spijt van. Maar morgen is Birdie er waarschijnlijk een uurtje of 12. 3:00, 3:30. Ah ja. Ik blijf gewoon in bed liggen. Ik ga me toch niet opmaken met mijn oogjes. Ik vind het nu toch wel weer goed uitzien. Maar ik weet dat als ik morgenochtend wakker word, dan zijn ze weer helemaal rood. Kom je nog kusjes geven? Zeg maar, slaap lekker, lieve mensen. Dag, dag. Wel trusten. Bedankt voor het kijken.